Venray is de vasteloop van 2015 spetterend van start gegaan met wat inmiddels een traditie mag heten, de Roetsch. Vele vastelovers vierden Roetsch de zaterdag vanaf de glijbaan het koude water in. Verschillende artiesten van naam en faam luisterden de opening op het Schouwburgplein en de Grote Markt op. Voorafgaand droeg burgemeester Hans Gielissen de macht over aan prins William. Het weer was perfect. Het plein werd voller en voller en zo ontstond afgelopen zaterdag een prachtig feest. Om even na 1 uur roetsten de eerste deelnemers van de glijbaan af het grote bad in, om onmiddellijk daarna de trap op te klauteren naar de 2 warme jacuzzis die daar stonden. Hoe was het om de eerste te zien? Koud. Het was mooi. Het was echt mooi. Het viel kei met. Dus dan gaat het dadelijk nog een keer. Als jij dat wilt. Hoe was het om van de bovenuit over die ganse mensenmassa uit te kijken? Ja, mooi, het is hartstikke druk. En het ziet er mooi uit. Lekker koud, door het water. We trappen af op de Roetsch en dan gaan we lekker op plein een pilsje drinken. Maar toch. Dat klapt erop. Bernie, waarom is jij eraf gesprongen, jong? Ja, als prins van de Pierlaan werd het ook een verplichting, hè. Dus ja, daar moet er aan geloven. Als eerste officiële prins, dus... Maar het is koud, dat moet ik wel zeggen, dus... Dan maar gauw in het bubbelbad. Ja, lekker, dankjewel. Dat klapt erop. Ondertussen was in de Schouwburg de sleuteloverdracht en installatie al een tijdje bezig. De schub, leven de lied, leven de Vorstenraad. Hoi. Dat ging te snel, hoor. Uiteraard werd bij de installatie het voltallige college weer onder vuur genomen door de Vorstenraad. Maar goed, van mij mag je. Want als je de kermissen nou verloren waren gegaan, dan had je wel een groot probleem gehad. En daar was hij zichzelf natuurlijk ook wel van bewust. En hij vertelde mij laatst ook dat hij daar al een oplossing voor gevonden had. Als er nou geen kermissen nog kwamen, het hij beloofd om op alle dorpen als een soort kop van jut langs te gaan. De mensen zullen dan om zijn beurt in een emmer met ijskoud water over hem leeg mogen kiepen. En dat noemen we vanaf dan de Ike Bucket Challenge. En er werden personen gehuldigd en zelfs tot ridder van de Pielhaas benoemd. Burgers in Rooi stond een grote band. Stamp op de grond, vroeg de meriënt. Ik zeg hallo, hoe is het hier? Nog vanavond, de mensen gaan niet wis. Stampen met de schoen vol zand. Maar toch. Het water in de bak zelf is 5 graden op het moment. En hierboven in de jacuzzis? Daar is het 39 graden op het moment. Ja, wat het verschil met vorig jaar. Eigenlijk een beetje hetzelfde, alleen de temperatuur is een beetje omhoog. Een geweldige temperatuur nou voor carnaval, hoor. En levert dat nog meer of minder deelnemers op? De roetschers blijven hetzelfde ongeveer. Dat klapt erop.
het was maar een heel klein beetje koud. Het valt heus met. Dus we hebben wel genoten. Het is gewoon een vastelavond. En goed met elkaar. En Prins Golf weer op. Komt alles goed, hè? Zeg je al eens ooit eerder van die glijbaan af geweest? Nee, dat nooit gedaan. Het is de laatste keer. En volgend jaar als je geen Prins meer ziet, dan wel? Dan doet het nog met? Ja, dat zien we dan wel. En? Is het vol te houden zo? Het vol te houden. Het valt nog mee. Voor één keer is het goed. Vele wonen nadat het te veroveren. Volgens mij had je niks meer te willen. Moest je gewoon met? Ja, ik moest gewoon mee. Kijk en keus. Prins of niet, maar nat weg en zudden. Ja, dat zeker. Het was eens kijken. Oh. Ik geloof er niks van. Nee? Oh. Dat klapt erop. Dat klapt erop. Dat klapt erop. Niet alleen op het Schouwburgplein was het druk tijdens de roets, ook op de Grote Markt waren honderden mensen die kwamen inchecken voor de vastelavond. En wie nou denkt dat er alleen maar Noord-Limburgers in Venray waren, is hier het bewijs dat het niet zo was. Waar kom jij vandaan? Uit Hallingen, bij Oudmoorn, waar Piet Paulusma vandaan. En waarom kom je hier naartoe? Omdat het zo verschrikkelijk gezellig is met carnaval. En dit is het eerste jaar dat je hier bent? Nee, voor de derde keer. Ja, wij zitten al voor de derde jaar en ze kennen al alle rooiste liedjes uit de kop. Ja, toch? Nou, dan beginnen we met... Ik ben zo queen. Lief tot dinsdag niet meer stuus. Kom met vier smiddags beleven, kon nog lange